Walstro in finale. Binding op de toverbal. Het is vandaag 17 september, dit is het Pelemaasjournaal. De straat Walstro is een van de 12 straten die zijn doorgedrongen tot de finale van de leukste straat van Nederland op zaterdag 21 september. De straat in de Venraydse wijk Landweert neemt het in de finale op tegen 11 andere finalisten. De 12 finalisten ontvangen zaterdag 21 september om 10 uur de finale opdrachten, waar geen voorbereiding op mogelijk is. Het initiatief voor de leukste straat van Nederland komt van jouwstraat.nl. Met deze verkiezing wil jouwstraat.nl buren meer met elkaar in contact brengen. Basisschool De Toverbal sloot vandaag het eerste kernconcept van dit schooljaar af. Het thema hiervan was binding. Alle basisschoolleerlingen kregen een djembe-workshop van de groep Ratje toe. 's Middags presenteerden de kinderen aan hun familie wat ze op muzikaal gebied geleerd hadden die dag. De workshop was het eind van het kernconcept binding. Een kernconcept is een andere manier van wereldoriënterend onderwijs. Het thema binding werd op een brede manier toegepast in het lesprogramma. Binding over binding van een groep, de groepsvorming. Culturen, dus binding van culturen. Wat bindt mensen van verschillende culturen? En ook binding in verband gebracht met koken. Dus wat heb je nodig om gerechten te maken? Wat zorgt ervoor dat het goed is? En daarbij ook verschillende culturen erbij gepakt. De leerkrachten hebben gemerkt dat het thema binding veel invloed heeft gehad op de kinderen. Zij waren zichtbaar bezig met het onderwerp. Kinderen komen zelfs met dingen aan van juf, dit is ook binding. En als ze een weekend hebben gehad daarna dat ze dingen zelf aandragen van hoort dit ook bij binding. En vooral dat stuk cultuur is, we zitten met een multiculturele school, is ook heel mooi om terug te zien dat kinderen zelf ook dingen meenemen en aandragen van dit hoort ook bij het project. Hoe belangrijk is dat nou, zo'n project doen? Dit leeft. Als je de vakken uit de boeken gaat geven, vind ik zelf, ben je meer met begrijpelijk lezen bezig. Je hebt een boek, je hebt een werkboek, je moet lezen, je moet vragen beantwoorden. En wat je in dit project doet, natuurlijk ook wel een stuk theorie, maar vooral het laten voelen van waar je mee bezig bent. En dat kinderen ook echt helemaal in het onderwerp gaan en niet alleen maar aan het lezen en schrijven zijn. Groep 8 had vanochtend een intensieve workshop met de djembe. En toch pakten de leerlingen het ritme allemaal snel op. De muziekworkshop was het slot en paste volgens de leerlingen goed bij het thema. Binding is eigenlijk dat je met elkaar verbonden hebt, want je werkt eigenlijk samen. En bijvoorbeeld met de instrumenten, je luistert naar het instrument, hoe je moet slaan en dan luister je naar elkaar en dan werk je ook eigenlijk samen. Dat is eigenlijk binding. Hoe is de binding dan in jullie klas? Gewoon samenwerken. Wij doen rekenen dus samen, met een instructie doen we samen uitleg. En een rekenwerkboek en we hebben ook een plusboek. En hoe gaat dat in jullie klas? Hebben jullie een goede samenwerking? Ja, maar het kan ook zijn dat je niet met iemand goed kan samenwerken, maar met iemand bijvoorbeeld wel. Maar met de hele klas hebben we een hele goede binding, want we werken samen, we lachen samen, we doen alles bijna samen. Maar niet alleen de samenwerking in groep 8 is goed. Ook in groep 5 is er een goede binding tussen de klasgenoten. Ja, met de jongens die spelen meestal allemaal buiten en staan er 2 mensen in de goal. En dan gooi je allemaal met ballen erin en dan moeten de keepers tegenhouden. Hoe gaat de samenwerking met de meisjes? Ja, goed, want dat is bij ons in groep 5 staan er 2 meisjes, ik en Maboka. Alleen iedereen heeft Maboka wat minder, maar ik kan er gewoon mee werken en al. Maar heel weinig meisjes, dus ga je met veel met jongens om? Ja, best veel. Per klas werden er verschillende opdrachten gedaan in het kader van het project. Maar uiteindelijk was de achterliggende gedachte overal hetzelfde. Ja, we hebben eigenlijk zeg maar hoe de wereld allemaal werkt en hoe dat allemaal is overal anders eigenlijk, gewoon allemaal andere dingen. Dus. We hebben ook geleerd dat iedereen andere gewoontes heeft. Sommigen die doen meer dingen dan hier en sommigen doen ook wel wat minder dingen. En we hadden ook allemaal dingen gehad dat iedereen verschillend kan eten. En dat sommige mensen dat niet lekker vinden en sommigen dat wel. De toverbal heeft leerlingen van veel verschillende culturen.
Met het project leerden de kinderen meer over elkaars cultuur. In groep 8 zitten kinderen met ouders uit veel verschillende landen. Kosovo, daar kom ik vandaan, Marokko, Turk en Somalië. En is dat nou leuk om van elkaars cultuur wat te leren? Ja, natuurlijk. Hoe je gaat bidden en de Bijbel en de Koran. En ja, ik ben een moslim en wij hebben de Koran en wij bidden en we gaan ook naar moskee. Elke vrijdag, dat noemen wij de Grote Vrijdag. Wat vind je van andere culturen? Kosovanen, sommigen zijn moslim, sommigen ook weer niet. Ik vind ze ook gewoon leuk. En de Nederlandse cultuur? Ja, die vind ik wel wat anders, want we hebben ook andere eten en we hebben andere geloof. Maar eigenlijk mij maakt het helemaal niks uit, want het is hun geloof. En ik ga gewoon met diegene, ook al is het Nederlander, ik ga gewoon met diegene om. Ik doe normaal, ja. Welk eten is nou het lekkerst? Ja, als ik eerlijk was, zijn die de mijne. Na de afsluiting van dit kernconcept gaat de school verder met een volgend thema. ProRail is gestart met werkzaamheden aan het NS-station in Oostrum. Het perron wordt toegankelijker gemaakt door de hellingbaan aan te passen. Gisternacht heeft ProRail met een kraan aan het perron gewerkt. Tot en met aankomende donderdag worden overdag hekwerken, leuningen en bestratingen aangebracht. Tijdens de nachtelijke werkzaamheden is het voetgangersoverpad van station Venray afgesloten. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er een uitzending van Sportlicht met Wesley Denen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt. Er zijn perioden met regen en het waait zwak tot matig. Morgen overdag is het meestal bewolkt. Er zijn ook enkele zonnige perioden. Het wordt maximaal 16 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.